And if you wanna be satisfied, me, just let me be satisfied, girl. So would you please sit by my side? And I promise you, you will be surprised. I just wanna be satisfied, girl. So let me be what satisfies me. If you wanna be satisfied, me, just let me be satisfied, girl. Zo mensen, mijn nieuwe video. Ik heb de Big Family Pack uitgezet. Dus we pakken er gewoon eentje. En we gaan hem aansteken. Kijk wat lontje zit. Zo, volgende. Ah nee, wat is dit nou weer? Nee, doe maar, probeer maar. Kira, heb je een rotje? Ja. Mag ik daar één lontje uittrekken? Mama. Wat is dat? Wat is dat? Kijk maar uit, kijk uit. Wat is dat? Zo. Ja. God, ik kan alleen het lontje nergens zien. Ah, verschrikkelijk. Ja, dat wil wel. Zijn dit twee kardots? Wacht, ik heb misschien thuis aansteekmondjes. Zou die willen? Zo, volgende. Daar moeten we helemaal voor. Oh, mooi hé. De Big Family Pack. Waar moeten we dat halen? Daan, doe maar niet bij mij. Dit is voor YouTube. Dus doe... Oh, Kas. Ja. Nou, pakken we de volgende fontein.
Zo! Jongen, jongen. Wel mooi. Ja, volgende. Oh jee. Oh. Was hem. Nou. Ja, mooi. Wow! Nou, dat is een zware jongen. Oh, harde crackling. Ja, alles is omgevallen. Rotwind. Kijk waar het lontje is hoor. Oh, gelijk over naar een ander. Oh, pokkenregen. Dat was af geweest. Oh, kutregen. Echt waar. Oh, jongens. Ik wil altijd morgen nog kat 1 doen. Zo. Mooi hé. Nou, volgende. Dus een Big Family pak is dit. Nou, het scheelt dat ik het lontje nog net een stukje kan zien dus. Dat scheelt wel. Dan kan hij gewoon... Wow.
Kijk hoe lang die doorgaat. Zo, lekker Thijs. Een mooi pakket hoor jongens. Aardig lekker jongens. Wacht even kijken wat het lontje is. What the fuck? Jezus. Nou, die kan niet. Helaas, een Fontijn deed het niet. Voor de volgende. Die doet wel. Ik krijg van mijn ouders. Kijk dit hè. Volgende. Was het aan de zijkant? Oké. Kan je me die snap doorgeven voor die kerel? Ja. Ja, een pakket. Lekker Thijs. Iemand heeft loggen, maar hij was de laatste dag. Ik moet ook nog even Hij is omgevallen. Shit. Hij is omgevallen. Ik heb nog wel iemand misschien.
Ja, deze ook. Deze ook. Dan moet je echt Dat is omgevallen, jongens. Mooi, hè? Een mooi pakket. Nou, jammer dat 2 fonteinen niet deden. Maar ja, kan gebeuren. Jongens, op de kop, kijk naar. Mooi zilver. Nou, laatste, jongens. Hij is wel duur, maar als je dan voor 100 euro kunt krijgen, dan pak je het. De laatste. Zo. Zo, jongens. Nou, dit was het Big Family pak. Het wordt een mooie video, jongens. Vergeet niet te abonneren. Gelijk op mijn vuurwerk en als het niet goud. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende video.